welkom in de Westrein. Van alle faciliteiten voorzien. Kist je vermaaitje? Kist je winkelje? Maar ik, heel lekker eten heb je het. Oh, hier net dus. Winter we? Top, ik we voor take 2. En hier in de Westrein kist ik heel lekker eten heb je het. Ekkel dicht? Nou, dan maken we naar de laatste, denk ik. Ekkel op vakantie. Nou ja, take 3 dan maar. We staan hier inmiddels net meer in de Westrein, een beetje in het boetenloon in Twislerheide. Maar goed, het hier wat de hel je valt per meter rennen, hè? Dus daar doe ik net moeilijk om. Dus die krijgt een bordje maar gesloten. Maar ik neem het zekere voor het onzekere. En je toch even zien dat ze misschien hier minnen. Want ik ken natuurlijk net een week lang zonder patat of frikandel. Vanaf donderdag 14 augustus weer open. Wij zijn met vakantie. Snackbar het West. Wat verdikken. Kunnen we dus in de Westrein en in Twislerheide geen patat, geen frikandel en geen kibbeling krijgen. Ik ben er helemaal klaar voor. Ga je deze week op patat gewoon? Ha, ik patat Ja, halen? een frikandeltje. Ja, ik denk op sneen. En waar hebben die wij halen? Die hebben we zelf maken van Afico-appeltjes uit de vriezer. Dat is gezonder, hè? Ze de gezonde vetten. Maar je gaat dus nooit naar de snackbar daar. Nou, nooit is te volle zijn. Ik kom er wel, maar weinig. Want alle snackbaren in de Westrein zijn op dit moment dicht, hou dat erop. Oké, dat had ik nog net bespeurd. Wij zouden nog een keer snacken, maar oké, dat is dan jammer. Ja, ik ben alleen maar vakantie, al je tegelijk. Ja, dat is net zo handig, hè? Jo had er geen les van, maar ik al vanzelf. Maar wel zelf, de karakter jo. Dus heb je nog tips? Dat is het lekkerste over bij. Kip? Kip. Nee, ik hou net zo van kip. Nee, toch net? Nee, dat is net mijn favoriet. Oké, nee. Ben je van plan dat je weekend naar patat halen? Of een frikandeltje? Nee, elk net. Ja, ik denk het wel, maar het West is dicht. Ja, het West net alleen nog. De Restarie is hier dicht, de Orne is dicht, Anja. Ja, en wie gaan jullie ook al een patatje halen? Oh ja, wat bij de snackbar? Ja, maar wie gaan we naar Bakkeveen West? Dus je bent helemaal naar Bakkeveen reden om patatje. Ja, maar dan gaan we daarin mooi met het hondje keuren Oh ja. in de bosken. Ja, dus het is wel een mooie bekomstigheid, omdat het wie net een straf zijn, man. Nee, echt net. Nee. Van mij wel, want ik ben nog helemaal uit Boetenland om een patat te komen. Van al het praten op patat kreeg ik wel een zin in wat, dus wie zet de frituurpan ik er wel aan.